Hoezo? Ik liet hem wind. Oh, kun je hier komen dan? Oké, wat wil je? En snel graag. Nou, ik wil met je praten. Over dat tante Chelsea en Liva hier zijn. Wat is ermee? Kom, je denkt toch niet dat het voor altijd is, of wel? Man, ik hoop het. Ik vind het top. Liva vindt het top. Tenzij het niet zo is. Heeft hij iets tegen je gezegd? Nee. Ik wil alleen advies. Mijn advies? Maar ik vraag het altijd aan jou. Doe maar wat je mij zou adviseren. Hey, dat was best een goed advies. Fijn dat ik kon helpen. Nee, ik moest. Fijn gesprek. Fijn dat u het door het raam kon bezorgen. Liva vindt het was super. Hè? Hoe cool is dit? Ik kan niet geloven dat je moeder dit goed vond. Ja. Mijn ma wil dat je je thuis voelt. Als je mijn ma bedankt, zegt ze vast echt geen dank hoor. Niet doen. En al helemaal niet mijn mam. Waarom zeg je mam zo raar? Omdat ze niet wil dat ik haar Raven noem. Kom op, springen maar. 1, 2, 3, 4. 6042. Omdat ik drankkramp heb. Je hebt niet genoeg gedronken, denk ik. Wat dronk je altijd in je oude huis? Oh, het liefste dronk ik altijd bruisend ananassap. 1 glas bruisend ananassap voor meneer. Bruisend ananassap? Zoiets chiques heb ik nog nooit gehoord. Hé, lieverd, hoe gaat het? Het zou een stuk beter gaan met een glas bruisend ananassap. Bruisend ananassap? Is hier geen golfclub? Nee. Amandelmelk? Hoe kan je nou een amandel melken? Boeker? Wat is er? Ik trek het niet meer. Ik dacht dat het goed ging met Liva en tante Chelsea hier. Maar nu twijfel ik. Ja, precies. Hier wilde ik het nu met je over hebben. Ja, kijk. Soms zou je willen dat het weer is zoals het was. Is het zo erg als je wat privacy wilt? Privacy? Hoezo wil Levi privacy? Ik had het over mezelf. Wat moet jij met privacy? Nia, waar liggen jouw BH's? Daarom wil ik dus privacy. Dat is het schattigste dat ik ooit heb gezien. Ik weet het. Het is zo schattig. Oké, dus ik moest ze kopen omdat ze naar de brugklas ging en de grote meiden ze droeg. Maar het is net een haarband. We hebben het hier niet meer over. Hé, Boeker, waar blijf je nou? Wacht, wat is dat? Dat is Nia's BH. Mam zegt dat het heel normaal is en dat het niet iets is waarom je zou moeten lachen. Is dat een BH? Ik dacht dat mijn hemdjes waren gekrompen in de was. Ik ga relaxen in de tuin op het dak. Voor eeuwig. Vergeet je BH niet, lieverd.